Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. We zijn vandaag in de stad. En onlangs heeft de ex-president een uitspraak gedaan dat de mensen hem echt missen. Nou, wij gaan vandaag de proef op de som nemen en verschillende mensen vragen of zij de ex-president werkelijk missen. Nou, mis je nou? Missionam. Hij moet eigenlijk onder wat een grote steen in voeten. Dat is loose goed in Liba met elkaar onder. Met die hele bende, die hele gezante. Maar anyway, ik ben ook goed fles. 7 uur, Street Media Live. Staat ook in, stel op. Helemaal niet hoor. Mis je nou? We missen hem niet. Goeiedag meneer. De ex-president Santoki heeft gezegd hij wordt gemist door de bevolking. Mist u hem? Ja. Als gemist. Volgens mij maakt u een grap op. U bent grap op. Als u een grap maakt, dan voor dan ik mis hem. Wie is dat? De ex-president van... Ex-president. Oh, die wordt gemist? Ja, misschien door zijn familie, ja. Nou, allemaal mag dat samen, want maar ik denk keer, want niet dat mij missen. Oké, maar we zijn nu in de stad, mensen, zoals u ziet. En ik heb een vraag. De president heeft onlangs gezegd hij wordt gemist. Mis je de president, de ex-president? In welk opzicht? Ja, hij zegt de mensen missen hem, ze missen zijn leiderschap. Wie is er mee gekomen? Hij zelf heeft het gezegd. Hij, Ja, die overleden is. de ex-president Santoki. Wat? Dame, volgens mij voel je je niet goed. Ben je net wakker of ben je pas geboren? Nee, ik stel Nee, gewoon nou ja, een vraag. antwoord krijg je op je vraag. Oké. Ben je net geboren of welke zintuig van jou werkt niet goed? Om mij die vraag te stellen. Dat mensen hem missen. Is hij gek of ben jij gek? Ik heb het niet gezegd. Nou, maar, Ik neem gewoon de proef op de som. Om te ja, kijken dat of is mijn mensen- antwoord op die vraag die jij gesteld hebt. Oké, dank Volgens mij ben jij bent met de verkeerde benen uit bed gestapt. Want als ik het goed heb, dan, je hebt zelf die 5 jaar geleden had je zoveel problemen. Hè? Jij weet het zelf. En dan kom je mij zo'n vraag stellen. Ik mis hem niet eens. Voor mij mag hij nou dood. Hij moet opgesloten worden met zijn gezanten. Wat dacht je anders? Is goed, dank je Want wel. niet allemaal bij elkaar. Ja, hij mag het weten. Houker heeft dat gezegd. Santoki bandiet met jouw groep. Stelletje criminelen. Helemaal niet hoor. Ook niet een beetje. Vandaag als het klein is. Maar ik ga niet wel laten doen. Dank u wel. Hij deed het goed. Ja? Maar die mensen naast hem waren niet goed. Ja. Ik heb voor NDP gestemd, waarom? Die voorzitter zei, als geld wordt 8000. Is het gebeurd? Niet dat hij was voor de maling genomen. AOP zou 8000 worden, toch? Is het gekomen? Maar over welke regering het heeft u? Over deze regering. Ons geld zou 8000 worden. Ons medikaat is afgepakt. Maar, eerlijk? nee, maar denkt u dat als Santoki nog president zou zijn van Suriname, dat het allemaal wel door zou zijn gegaan? Hij is geen president meer van Suriname, maar hij wordt weer president. Hij komt weer. Ja, zelfs hè? Anti meneer kan ik nu aan tonen. Maar mi wani ki wan zeggen. Amas tagi santo ki ko president baga. Kan maar een dag dromen. Eh, tak was ai Ja, bis maar kan. Ama is nabu da is ribi dus kan. Ama is ribi no no ya mai drie. You know, maar sama na. Ama hij besama. De man het acto waar ik voor kan mesama. Maar hij heeft gezegd de bevolking van Suriname mist hem. Is een fake news, maar ik kan dat niet zeggen. Santo doen allemaal te kassen dat. Ama je moet ons implementeren. Zeker weten, kijk. De ex-president Chandrika Prasad Santoki heeft gezegd dat de Surinaamse bevolking hem mist. Mist u nou? Dat was die zo. Hij heeft grip. Hij is gestorven. Hij moet niet van naar PCS, dokter Kurkul. Ik denk niet dat we hem missen. We missen hem niet. Want hij was nooit een president. Hij is geen president geweest.
Nee, serieus. Look, nee, maar Argino. Mina sap sumai mesama. Maar min extra na mesama. Even serieus, daarmee moeten we even serieus zijn. We gaan blijven bij Tante Jenny. Ja? We blijven bij Tante Jenny. Laat Santoki. Hey no. Laat Santoki even ver blijven van de Surinaamse bevolking. Want we hebben hem niet nodig. Hij is gewoon een diepe schipper. Ik mis hem niet. Ik mis hem niet. Als kiespijn. Ik mis hem toch heel lang op dat kan zitten. Ik mis hem niet. Eigenlijk, iemand zoekt naar aandacht. Wie gaat iemand missen die de grootste fout heeft gemaakt? Om een wet die negers decennia lang heeft vernietigd, de zogenaamde wet op majesteitsschennis. Ik had eerder verwacht dat Bouterse dat zou doen in zijn refotein. Ik had eerder verwacht dat de Bos dat zou doen. En juist de man die zoveel te vertellen had, veel beter het zou doen, heeft die wet ingevoerd en heeft mensen, het is net als die ICE van Trump. Wie mis Santoki? Mevrouw, volgens mij maakt u een grap op. U bent grap op. Als u grap maakt, laf weer, laf. Ik mis hem. Dank u wel. Maar geen fout antwoord. Er bestaan geen foute antwoorden. Mensen zien deze meneer in beeld. Ik heb hem die vraag nog niet gesteld. De ex-president Santoki heeft gezegd dat de Surinaamse bevolking hem mist. Mist u hem? Zo, als u mij dat vraagt, ik ga een moeilijk antwoord geven. Want ik doe mijn eigen husselwerk. Dus voor mij is als ik niet werk, dan heb ik niks. Maar Dus u mist hem niet wel een beetje? Zeker wel, je gaat missen. Elke president ga je missen. Weet je, want elke president moet je zien als vader of als hoe we nu dingen hebben. Mevrouw Simons? Simons, ja, dat is onze moeder toch? En we moeten duimen dat het land goed gaat toch? Niet als hoe andere mensen zeggen van het gaat niet goed, ze moet weg of dit, dat. Elke president die komt, we moeten duimen dat zij of hij het land goed gaat besturen. Nee, maar de vraag stel ik omdat hij dat zelf heeft gezegd van dat de mensen hem missen. Dus ik was benieuwd of mensen hem echt missen. Ja, we missen hem wel. Ja, dat is goed. Dank u wel. Mist u de ex-president, de heer Santoki? We zijn nog steeds in de binnenstad van Paramaribo. Vele mensen willen niet in beeld. Anderen die ik heb gesproken hebben wel een mening. Zo, we gaan nog even verder lopen. Waar ik de verschillende mensen vraag of ze de ex-president missen. Ja, en ik ben nog steeds in de stad en we zijn hier bij de enigste schone openbare toilet onder leiding van meneer Ben Oliveira. En ik dacht van kom laat me even met deze meneer praten, want de geluiden zeggen nee. Maar wat denkt hij? De ex-president heeft gezegd, de Surinaamse bevolking mist hem. Mist u hem? Nee, ik mis hem wel als kiespijn. Waarom als kiespijn? Nou, kijk, hij heeft voor BTW gezorgd. Nou, zelfs als je naar de notaris gaat, zelfs als je de EBS betaalt, de waterleiding betaalt, betaal je BTW. Nou, en hij heeft namelijk het niet gedaan voor het volk, tegen het volk. En hij heeft van alles wat de verhoging betreft, daar heeft hij voor gezorgd. En hij heeft voor vriend en family gezorgd, zijn vrouw op staatsolie, zijn zoon New York, ambassade, noem maar op. En heeft zijn vrienden, dus alleen de rijke mensen heeft hij bevoordeeld. En hij heeft echt gehoopt dat hij dit keer terug zou komen. Kijk, natuurlijk heeft wat goede mensen ook kapot gezet. Bijvoorbeeld die commissaris Bola, die is verantwoordelijk voor de binnenstad. En die heeft hij geweldig gedaan. Hij neemt de waterkan, noem maar die grote hotel hier zo. En heeft mij gevraagd als ik dit wil bouwen, op mijn kosten.
En dan kan ik de concessie krijgen en de grond krijgen. Nou, het was er niet. Hier op de markt, het stond verschrikkelijk. Nou, ik heb €20.000 uitgegeven om dit te bouwen. Nou, hij is gekomen voor de opening, noem maar op. Het ging geweldig. Dus wat dat betreft, bepaalde goede dingen. Want ik ben NDP, dat weet iedereen. Maar NDP heeft nooit wat voor me gedaan. Maar Santoki wel. Maar dat is ook het enige. Dus natuurlijk ben ik blij dat NDP weer aan de regering is. En dat wij de zaken die Santoki heeft nagelaten, dat we die kunnen doen. En ja, wat mij betreft, ja, Jenny is de geweldige meid, klaar. Zo simpel is dat. En iedereen die aan Jenny komt, komt aan mij. Oké, dan gaan we met dit antwoord van u volstaan. Hartstikke bedankt. Graag gedaan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.futuro.com for the generation then.